jongen met die. Dit is wat opnieuw. Nee, hoor. Dit is net opnieuw. We gaan direct het spul onthullen. Ja, maar de 2 picknickbanken en een kist. En dat jouw je hem dan hier onder het centrum? Dat jou weer onder het centrum, ja. Wat aardig van je. Ja, dankjewel. Beetje publiciteit voor beide en voor u. Aha. Dus daar helemaal slim hoe nooit dacht je. Ja, echt hoor. Wij zijn er als Zeehondencrash allemaal ongelooflijk trots op. En we zijn er allemaal heel erg blij mee dat jullie vandaag jullie ultieme kunstwerk komen overhandigen. 3, 2, 1, bloembad omhoog! Yo! Kom maar. Kijk maar aan, Scootja. Die honden liggen zeehonden, die zwaaien nu met jullie. Hallo. Hi. Mooi, hè? Maak maar zo, de zeehondjes. Ja, ik ga mijn vriend opvoeren. Die grote vriend, hè? Wie ben je al? Ja, vrienden. Rust, jongen. Even buik schuiven. Ja. Luwe. Luwe. Ja. Staat erop. super, Poppy. Zo'n kist. Ik denk dat het lukt hem net, maar hij gaat nog schuiven, hè? Hij is een gymnastiekoefening, jongen, denk ik. Nee, jongen. Als dit op televisie Hey, komt, hè? hartstikke goed. Ja, ik vind het leuk, gezellig, waar is goed. En helemaal alleen bij de Zeehondstation? Ja, daar hebben we al heel de tijd even weer aan. Nou, bij mij is straks de zeehondjes nog even voeren, dus dat is helemaal geweldig. Oké. Dat is het leukste wat er is, dacht ik. Ja? Dat wordt het hoogtepunt van de dag? Ja, dat denk ik al. Ja, dat vind je hem lekker, hè? Ja, allemaal visjes. Allemaal visjes. Visje. Nou, Eén.